Na de goede riegen van Cambuur, maar 4 overwinningen in 6 duels, actie in topclubs, moest Cambuur in Veendam op de lange leegtijd geen punten lezen litten. Maar hoe het kind is onverklaarbaar, maar de Ljaute staat een ongelooflijk slap onder de wedstrijd. Dit is Opoku die het namens Veendam uitbrekken kan via de rechterkant. Is het Dan Roman die de bal net lekker rekt, maar dat weer wel een eerste waskoring voor Cambuur. Dat er wat oors voetballen weer mast in Veendam. Dat de druk houdt op de Ljauters. Hier op een eienkans, maar is het Marco Bizot met alle moeite in een voet roeiende Van Boksel die ervoor zorgt dat hier geen onheil uitkomt. En dan is de toon al zet in de beginminuten van die wedstrijd. En gaat Veendam op jacht naar de eerste goal en die komt hier via Opoku. Hij kan hem zomaar vrij inkoppen omdat Marco Bizot, de keeper van Cambuur, twijfelt. Net komen en dan weet je bent te let. 16 minuten spelen, Veendam leidt met 1-0 en Cambuur rent achter de feiten aan. De Ljauters bezieken dan wel de bakens te verzetten, onder oren via de rechtsboeten. Bob Schepers, die het hier wagenaar sneeuwlid. Prima actie van Schepers. Het schot is echt goed, maar Leonard Nienhuis, de keeper van Veendam, weer te redden. Alfons Arts, trainer van Cambuur, zocht dat het dus net goed gaat met zijn ploeg in de eerste helft. En ook de tweede helft binnen de Ljauters nog net echt bij de les. Hier is het Marco van der Heijden die te verzorgen dat de bal corner gaat. Hij hinderlijk goed inkoppen kan. Dan de corner van Cambuur via El Macrini. Komt heeg voor en dan is het Martijn Barto die het goed koppen kan. Maar hier had Cambuur pech. De Lotte verkant, de liekmaker. Maar er komt wel wat meer druk van de Ljauters in de wedstrijd in Veendam. Dat ze nou en dan zelfs echt gevaarlijk wordt. Hier is Hoksai die het maar eens van afstand beziekt. En met dat lastige stuitje vlak voor Marco Bizot wordt het nog een hele klus voor de keeper om dat gevaar te keren. Dan een vrije trap van Alim Öztürk. Hij kwam in het veld voor de blesseerd uitvallen Vosselman. Hij is jong, maar neemt het initiatief. De corner erachteraan van Dissels wordt matig verwerken terug de verdediging van Veendam. En dan is het op een nij Öztürk die het uithelpt. Maar ik nou weet keeper Nienhuis te redden. Maar de druk van Cambuur neemt dat. En dan is er altijd het gevaar van de uitvallen van Veendam. Hier met het schot van Roman op een ei goed pakt terug Marco Bizot. En zo bleef het heel lang 1-0 in het voordeel van Veendam. Een opmerkelijke wissel. Keeper Leonard Nienhuis maakt eruit. Hij is blesseerd. Zijn vervanger is Ben Medendorp. En Cambuur beziekt toch om dat ene gotje in de defensie te vinden van Veendam. Hier maar een wat apart schot van Bob Schepers. Hij rekt hem op een knibbel. En hij zielt over de goal van Medendorp heen. Toch weer een mogelijkheid voor Cambuur. Dit is een prima actie onder de rechterkant. Alim Öztürk krijgt de bal heel goed voor. Barto mist en Marco van der Heijden die rekt hem ook net lekker. En zo creëert Cambuur in de tweede helft wel degelijk kansen. Martijn van der Laan, oud-Veendam-speler, gaat hier onderuit. Maar het spul maakt terug van scheidsrechter Hilger. En dan kan de bal naar de linkerkant, naar Bob Schepers. Lamboy die verzint hem totaal in de snelheid van Martijn Barto. Die krijgt hij maar een mazzeltje bij de Leeuw. En daar is diep in blessuretijd de liekmakker van Cambuur. Melvin de Leeuw is de makker van het doelpunt. Barto onderschept hem. En die kan hem nog voortrekken. En waardoor ik hem binnen kan schieten. Ogen dicht in Rossen, wat was het? Nou ja, als ik nou terugdenk hoe hij erin is gegaan, is het wel zo'n beetje gegaan, ja. En zo pakt Cambuur op de valreep dan toch nog een puntje van Veendam. Nou, als je in de 92e of 93e minuut 1-1 maakt, dan heb je er 1 gewonnen. Achteraf in het totaalplaatje denk ik dat we er 2 verloren zijn. Je hebt het aan jezelf te danken. Je bent slap en ongeconcentreerd aan de wedstrijd begonnen, wat resulteerde in een 1-0 achterstand. En dan weet je dat je het hier heel lastig krijgt.